Yo gasten van Dus David Games, mijn naam is Ronald. Terwijl Rafé op de wc zit, ga ik een video voor jullie openen, yo! Jullie kijken naar een gloednieuwe video van mij op dit kanaal. We spelen weer Sims 4 de vorige keer. Vraag jullie hoe David vies hard werd gefriendzoned. We gaan weer proberen wat te fixen. Sowieso dat David en Rafé een baan krijgen. Sowieso dat ze kinderen krijgen. Het voelt heel apart om over hun seksleven te praten. Dus dat gaat verder, we gaan sowieso dat David nu even zijn baan gaat zoeken, want dat moet natuurlijk ook gebeuren, want je kunt namelijk niet in de Sims een fulltime YouTuber worden, dus je moet even kijken wat hij kan worden. Wat voor baan wilt hij denk ik hebben? En Rafé, wat ga jij doen? Wat kan hij worden? Hij kan entertainer worden, 24 uur per uur. Kunnen we echt geen astronaut maken ofzo? We gaan hem astronaut maken, fuck it, YOLO. Oké, David is vanaf nu een astronaut. Ze kunnen goed met elkaar praten. Oké, we gaan het gewoon proberen, Oké, meer keuzes. Liefde. En... Compliment geven. Oké. Daar gaan we, jongens. Ja, het lukt. Ik heb het gevoel dat het wat lukt. De V voelt zich gewoon geen vriend of vijand. Gewoon een hele normale band met elkaar. We laten ze even verder met elkaar praten. Zie hem lopen versieren. Oké, we gaan nu proberen, oké? Liefde. En aantrekking bekennen. Daar gaan we, jongens. Oké. Nee! Oké, weet je wat? Ga maar iets over iets grappigs. Even kijken, hij moet nodig naar de wc. Dus we sturen hem even dus naar de wc. En David is weer gefriendzoned. We moeten dat even fixen, hè? Jij gaat niet slapen, ouwe. Je moet naar de wc. En Rafé, ik denk dat ik jou ook maar een baan laat zoeken. Zo, jouw baan wordt... Zo. Jouw baan wordt... Tuurlijk, ga maar slapen. Nee, je gaat nog niet slapen, oké? Zo. Wilt hij ook een astronaut? Oh, zij wil ook een astronaut worden, blijkbaar. Dat is goed. Dan worden ze bij de astronauten. Astronaut, oké. Waarom slaap jij op de bank? Flutten, oké. Go. Wat is dit nou weer? Oké, dit is kut. Dat zal ooit wel een keer gebeuren. Wat als... Kan David niet al naar zijn baan toe gaan? Ik heb geen flauw idee... enthousiast zijn over de ruimte. Interesses bespreken. Oh, die David is wel een beetje verslaafd aan de computer geworden. In de kinderkamer. Nabakuze? Hoe ze praten over games. Over games praten. Maar kunnen ze niet iemand ontmoeten zo? Ze moeten even matties worden. Weet je wat? We laten hem wel even praten. Zo. Alledaagse discussies zijn helemaal goed. Oh ja, met een smash alvast op het duimpje omhoog. Hadden we de 1000 likes laten proberen. We kunnen het wel. Vorige aflevering had 1200 likes. Dus we kunnen het nu vast ook wel proberen. Hoeveel geld? Ik heb nog 31.000. We gaan even kijken wat we kunnen kopen. Ze zitten nu toch allemaal te slapen. Kunnen we de layout even veranderen van de kamer? Ik vind het een beetje saai, om het zo maar te zeggen. Oké, we gaan even de kleur van het dak even, we gaan even de kleur van de stenen even veranderen. Want ik vind dit echt verdomd lelijk. Even alle muren weghalen. En we gaan even het huis van Rafé en David even in de stijl van nu maken. Ik vind het een beetje oudbollig en ouderwets. Maar dat kan aan mij liggen. Maar we gaan het even helemaal aanpassen, dit. Zo, dit ziet er gelijk wat beter uit van binnen. En we doen even een ander raam. Ik vind deze raam echt fucking lelijk. Zo, deze gaan we gewoon weg. En de plaats van deze hier gewoon weer te... Oh, fuck you. Zo, deze plaats terug. Zie, ik vind het gelijk al wat beter. Wat luchtiger. Zo, en als we nu even alles zo gaan inrichten hier, even... We halen even alles weg. Even voor de monies. We moeten even wat meer monies hebben. Sowieso met een bed of zo. Ja, we beginnen met een... slaapkamer. Ook al friendzone zo gaan nog. Dus dat gaan we dan iets aanpassen. Iedereen krijgt gewoon zijn tweepersoonsbed. Zo. Ook al mogen ze elkaar voor geen meter. Ze mogen elkaar wel, maar ze willen verder niet zoveel met elkaar te maken hebben. Gaan ze nou buiten zitten? Oh, daar gaan ze zitten slapen. Oké, dat mag wel. What the fuck doen ze hier? Zo, we geven ze even twee bedden. Zo, dat ze elkaar niet kunnen lastigvallen. Doen we hier een muur tussen of niet? Of gaan we gewoon tijdelijk eerst gewoon... Ja, we doen gewoon eerst tijdelijk. Totdat ze meer monies verdienen. Want ze werken nog niet echt. Slecht hoor. Waarom werken jullie niet? Jullie zitten helemaal te niksen. Potverdorie. Oké. Zo ziet het tot nu toe uit. Maar dat gaan we ietsje wat meer opvrolijken. Met schilderij. Want je wilt natuurlijk een schilderij hebben. Oké. Wat voor schilderij moeten we even kijken? Ik denk... Wat een beetje het moderne schilderijkunst. Dus een beetje dit. Hier kunnen we dan het beste het wc plaatsen. Oké, dat gaan we doen. De wc-rol staat er nog. Hier plaatsen we de douche. Oké, laten we beginnen met de douche. Huppakee, go.
badkamer. Gewoon een simpele douche. Het hoeft namelijk niet te luxe. Oké, we maken natuurlijk ook even een bad. Want er willen vast ook wel mensen in het bad. Deze hoort er niet echt bij, vind ik zo. Plaatsen we deze hier. We moeten natuurlijk ook wel een spiegel hebben. En wat missen we nog meer? De wc zelf, de wc. En we hoeven alleen nog even de wc te plaatsen. En dan zijn we daarmee klaar. Zo, wc. Wij hebben een hele mooie wc. Nou, daar poep jij. En waar zijn de extra dingen die ik kan toevoegen? Zoals dit. Hier de wc-houder. De wc-papierhouder. Dat hebben we natuurlijk ook nodig. Als we hier nou dezelfde deur in gaan plaatsen als daar net. Nou nee, hier moeten we wel een dichte deur in hebben. Dus even kijken. Deuren. Ja, we doen het gewoon skijt eraan. Zo, wat kunnen we nog meer allemaal doen? Ik heb geen flauw idee. We kunnen hier ook allemaal. Als we daar nou de computerstukje doen. Geen idee wat de rommel is hier. Kan wel een schilderij zijn. Oh, wat mooi. Wat mooi schilderij. Bureau. Stoel. Oké. Zo. Kunnen we niet de kleur daar veranderen? Doe dan maar zwart, inderdaad. Zo. Daar hebben we een stoel voor nu. Ik vind het helemaal mooi. Ik denk dat het wel mooi zou zijn als we een beetje de luxere dingen hier plaatsen. Zo. Zo. En dat we daar wat schilderijtjes plaatsen. Ik vind dat we het goed doen. Dus we doen het heel mooi. Zo, we moeten nu alleen even de keuken proberen te fixen. En eventueel wat straks van wat extra's. Maar weet je wat? We gaan lui doen met de keuken. We kopen gewoon een hele pakket gelijk. Zo. Alles weer geven. Oh. Zo, het huis is af. Nou, de bovenkant. Maar we moeten even wat meer cash verdienen. Ik was even druk bezig om alles even in elkaar te zetten. We hebben nu de keuken. We hebben nu alles. Kijk, we hebben hier. Zien jullie de bedden? Oh, wat mooi. Hier zien jullie gewoon een random computerkamer. Hier is een badkamer. Hier is de keuken. En we gaan weer van start. Yo, motherfuckers. Oh, hun slapen nu. Weet je wat? David, jij gaat even slapen. En jij gaat even koken voor mensen. Oké, koken. Oh, hoe zit je er? Oh, wacht, we kunnen wat fixen. Oké. Wakker maken. Oké, we gaan ervoor. Oké. Meer keuzes. Liefde. Hoe doen we dat? Mee uitvragen. Oké. Go. En nu gaan we weer met elkaar praten. Oeh, gaan ze met elkaar uit? Oeh. Oké. Wat staat er bij David? Plezierig gesprek. Oké. Laten we even met elkaar praten. Zo van... Zo. Oké, meer keuzes. Liefde. En dan... Flirten. Oké, we gaan ervoor. Kijk. Oh, ze is gaan slapen. Nee. Oké, hij is nu aan het schijten. Hij gaat nu zeker alles doen. We moeten het wel even fixen, hoor. We gaan even pitten. Nou, we laten ze even pitten. En daarna gaat het ons lukken. Blij. Wat is bij leuk ingericht? Ja, dankjewel. Het is inderdaad mooi ingericht. Wat staat hier? Een mop vertellen. Oké. Goede stemming. Smakelijk drankje heeft hij. Nice. Ja! Het lukt bijna. Geïnspireerd. Oké. Ik denk dat we het straks wel kunnen proberen, jongens. We kunnen het straks proberen. Ik denk dat we straks wel een etage omhoog kunnen. Nou, we hebben 15.000 en ik weet niet hoe laat ze naar het werk moeten. Oeh, ik zie een liefde. Oh, meer. Nee. Flutten. Na jouw gepis gaan we flutten. Zo, flutten. Flut. Ja. Oh, hij speelt Sims 1 of zo. Oké, hij voelt zich verdrietig. Oké. Oh nee, waar gaat hij heen? Oh, hij is weg. Nou, het is wel gelukt trouwens. Ruffé was verliefd. En waar gaat Ruffé? Oh, ze zijn beiden naar een baan. Ze zijn op het werk en ik weet niet wat ik moet doen. Maar ze zijn alweer bijna straks thuis. Ik vind dat wel jammer dat je niet meer kunt zien dat ze met de auto gaan of wat dan ook. Ze verdwijnen in één keer. Dat vind ik... Ja, ik mis wel een aantal dingen in Sims. Mis jij wat in Sims? Laat het even achter in de reacties, want ik ben heel benieuwd naar. Oh, ongemakkelijk. Ranzig. Door laag hygiëne. Oké. Sorry. Ranzig. Je kunt duidelijk niet meer om de viezigheid heen. Dat wordt schoonmaken. Beschaamd. Wat is beschaamd? Iemand opbellen met de telefoon. Privacy geschaad. Au, boeien. En nu gaan ze weer slapen. Nou. Leuk hoor. Gezellig. Zij gaat nu douchen midden in de nacht. Oh nee, het is nog maar 10 uur. Ik wil niet weten wat ze aan het doen is.
Ik wil niet weten wat ze aan het doen is. Oeh, het is bijna. Het gaat goed. Het gaat goed. Oké. Okay. Geïnspireerd. Wat is nog meer? Ze heeft ongemakkelijk blij. Waar bleef ze blij mee? Nieuw niveau. Met gamen. Nice. Wakker maken. Meer keuzes. Liefde. En dan... flutten. Oké, okay, daar gaan we. Daar gaan we. Het gaat ons lukken. Gaat het lukken? Ja, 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 ja. Mee uitvragen. Oké, okay, daar gaan we. Oh, het is gelukt. Yeah. Ik weet niet waar ze naartoe gaan. Maar waar kunnen ze dan... We kunnen ze naar de... Ik weet niet wat ze daar te doen hebben bij het museum. Dat zien we dan wel. Ik denk dat ze daar hele mooie dingen kunnen doen. Oké, okay, dat is gelukt. Oké. Okay. En wat zit er met een afspraak? Oké, okay, we gaan... Oh shit, kun je hier wel zitten? Meer keuzes. En dan liefde. En dan... Kletsen met Bedrak. Nee, niks met Barak. Oké, okay, wat gaan hun doen? Oh, ze is weg. Oh. Nou, dankjewel. Ze zijn weg. Nou, ze zijn weer aan het werk, jongens. Vonden jullie het leuk? Doe een duimpje op. Abonneer natuurlijk op het gameportaal. Ronald en Timo. Voor meer vette video's. Hoop ik, ja... Ja, hij en Daaf hebben geflirt. Het gaat goed. Ik zie het omhoog gaan. Ik zie het omhoog gaan. Zeg ik bedankt voor het kijken, jongens. Doe een duimpje omhoog. Abonneer natuurlijk op Dusdaan Games ook. Halen we de 1000 likes laten proberen. En tot de volgende aflevering. Doei!